Tot nu toe hebben we IceCube alleen benaderd vanaf de server zelf. Maar in het echt wil je IceCube benaderen vanaf andere PC's en wil je zo min mogelijk op de server zelf komen. In deze video laat ik je zien hoe je dat doet. Het komt erop neer dat je de firewall open moet zetten. Het poortnummer waarop IceCube standaard draait staat hierboven, 8282. Als je dat wil wijzigen, dan kan dat en dat kun je doen in het icecube.xml bestand. Maar ik laat het nu even zo. Ik open de firewall. En ik maak een nieuwe regel. Dan kies ik voor poort. En dan neem ik het poort van IceCube zoals het is neergezet. En in principe is IceCube nu klaar om vanuit het netwerk benaderd te worden. Er is wel één ding waar je op moet letten. Dat laat ik even zien bij monitoring. Je moet namelijk de juiste URL gebruiken van de machine. Kijken bij configuration. En dan kijken bij de network interfaces. Hier staat, hier leid ik de URL vanaf. Nog even dit. Als je IceCube van buiten jouw serveromgeving en buiten jouw netwerk wil benaderen, dus vanuit het internet, dan is deze configuratie niet voldoende. Wat dan gebruikelijk is, is dat je een DMZ inricht, waarbij je op een veilige manier connectie maakt met IceCube. Oké, dan heb ik nu op een client PC een browser geopend. Kopieer het adres van de server met poortnummer eindigen op het IceCube en dan wil ik naar de IDE en dat is icecube.html. Let even op de kleine en grote letters, het is hoofdlettergevoelig. En ik heb hier de verbinding met de server. Nu kan ik overal vanuit het netwerk connectie maken met de server. Zoals je ziet maakt hij gebruik van de servernaam. Je kan hier ook het IP-adres invullen van de server. Hiermee eindigt deze video, waarbij ik jullie liet zien hoe je de IceCube server kunt benaderen vanaf andere PC's door de poort open te zetten in de firewall. Bedankt voor het kijken en veel succes met het evalueren van IceCube.